Ja, wij kennen elkaar. Hoe lang is dat geleden? Nou, ik denk een jaar. Pak, even uitzwijgen. Ja, dat is belangrijk, hè? Hoi je nou? Patrick, hoor je? Ja, dat moet. Kan je het filmen? Die allemaal in eind, die hebben net gegeten. We zien, ja, we hebben pauze. Ah, ja. En dat is nogal druk. Dus het doet wel veel. Ja. En, maar daarom ben ik even naar buiten gekomen. De jongens zien. Wij komen eigenlijk altijd onaangekondigd, want Ja. we reden hier net langs. Ja. Wij kwamen van, waar komen we eigenlijk vanaf? Koningslus. Oh. En daar hebben we al een opname gedaan. Ah. En toen reden we hier langs en toen dacht ik van, ja, maar dat kunt me bekend voor. Ja, dat best 4 jaar geleden. Veel- Hebben we radioopnames Ja. gemaakt. Je hebt Want dat geen wist ik kritiek nog, komen dat dat doen. 4 jaar geleden. Oh! Het is druk. Nou, we hebben nog een wisselmoment. Jongens van de ochtend, die gaan nou een aantal naar huis. En dan komen, hallo Jort! En jongens die de middag komen doen, het middagprogramma komen draaien, die komen nou. En dan zien er jongens die de hele dag, die zien nou pauze aan het houden. Die zien soep in de eten. Oké. Dit is een vrijwilligster die nou wegliep met een van de jongens. Die gaat in huis brengen en die hebben nou het lekker soep gemaakt. Hè. Wat leuk. Dus we hebben soep, maar niet iedereen wil, denk ik. Ik heb net vluchtig voor, want dat is natuurlijk heel Ja. hectisch hè, bij mensen die. Wat kunnen we laten zien, Marcel? Nou, je mag even even kijken. Ja? Ja. En, We hebben niet opgeruimd voor de televisie, ja. Hallo Jort. Daar. Kom Hallo. rustig Ja. achter, dan gaan ze lekker soep eten. Ja? Hey, is altijd soep? Meestal tussen de middag, ja, en op donderdag sowieso. Dan komen de vrijwilligers op het houtkacheltje. Ja. Hout van Nuske, dat werd ze nog Ja, af en ja, doen. ja, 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 Komen ja. een soep maken. Ik Ja. ben in de houthakkershut. Tirolers, de In de houthakkershut, Tiroler, ja. Tiroler Ja. stoebe. Want vertel even, Marcel, want Ja. ik weet dat nog Ja. van 4 jaar geleden. Maar wat gebeurt er hier? Nou, we hebben hier een dagbesteding voor mensen die het op de een of andere manier niet lukt om gewoon een ritme te vinden in de maatschappij, zeg maar. En die heet dan of tijdelijk of voor langere tijd een plek vinden. En wij proberen zoveel mogelijk een werksfeer, een hartelijke, gezellige werksfeer te creëren, waarin dat iedereen welkom is. En dat doen we eigenlijk maar met een heel klein groepje, 4 deelnemers maximaal, die hier komen. En 1 of 2 vrijwilligers erbij. Dus en ik heb ooit bussen en we gaan de bossen in, we doen onderhoud, we doen poortjes maken, hekwerk, we doen onderhoud van houtwallen. In de zomermaanden doen we wandelpaden langs neven de Maas, moet ik zeggen, niet langs, maar neven de Maas doen we meeën, waardoor dat de mensen van Pielenmaas, dat is de gemeente Pielenmaas, rustig lekker kunnen wandelen in de natuur. En dat doen we ook met ons deelnemers. En nu schuiven we langzaam naar de herfstactiviteiten, snoeien, willigen, knotten. En dat hout, dat gaat onder de noemer van hout van ons. Daar ligt het. Hout van ons, staat er achter op mijn t-shirt. Ja, met DT. Met DT. Gaat dat weg. Dat wordt dus gewoon verkocht. Dat doen de jongens uit het bos halen. Ja. Handmatig. Wordt dat echt op aanhangers gelegd. En dan wordt dat in ons achter op een bosje. Wordt dat opgeslagen, wie flessen wien. Ligt dat op jaartallen en dan wordt het verkocht. Ja, want dat moet natuurlijk drugen. Dat moet doen, want als je het zessen. Ja. Als je het zes, krijg je slechte verbranding, slecht voor het milieu. En daar moeten we ook voor zorgen dat we dat natuurlijk ook, want het is regionaal product. Hè. Het is in principe is houtstook CO2 neutraal. Maar als ze het van Polen gaan halen of uit Amerika, dan is het natuurlijk niet meer zo. Nee. Dit is allemaal uit de bossen hier in de omgeving, snoeihout, wat we zelf winnen. Met de jongens van in het bos de route halen tot het eindproduct wat geleverd wordt bij de klant. En Dat doen de jongens ook zelf allemaal met de kern vullen en bij de klant afgeven. En die zijn hartstikke blij dat we altijd komen. Dan zitten ze er wel warmpjes bij. ja, en hakken en zagen en tummeren, daar kent ze natuurlijk ook energie die ze misschien te veel is in kwijt. Ja, dat is sowieso iets. Hè. Dat dagritme voor ons deelnemers is heel belangrijk. Dat wat we bieden, dat het er A toe duidt, maar dat ze er B ook in ritme komen. En C, dat ze fysiek bezig zijn. Ja. Ja. Dat ze voelen dat er lief met uit. Ja. En daar doen we eigenlijk van alles in. We maken ook van hout van alles. Halen afvalhout op bij de gemeente, bij fabrieken, met ons deelnemers. En daar maken we van allerlei dingen van. Volgens mij is het aardig Kate binnen, of niet? Ja, die zien een derde. Dus, en die hebben heel al moeten werken vanmorgen. En dan, ja, aan met de pak. We hebben een boom afgebroken vanmorgen. We hebben ook in de klemmerij, en de man deed uit klemmen. En die heeft in een boom gezet. En dat doen we dan, de jongens die dan met helpen, die doen dan
de takken en zo in de kracht. Dat hebben we daar allemaal liggen. Dat gaat merken naar de gemeente. Dat doen we ook allemaal. Snoeien. En zo leren we jongen ook, die weer aan het stadium bier zien. In de groenvoorzieningen ook straks misschien door kunnen stromen. Oké. Want Dus die hebben we ook. Er zijn mensen ook die kunnen doorstromen eventueel. En er zijn jongens, deelnemers die gewoon een permanente dagbesteding hebben. Die gewoon een mooie plek hebben waar ze met kunnen helpen. Lekker boeten. Gezelligheid. Vorige week hebben we ons 10-jarig bestaan gehad. want ik moet je net vragen van wie lang timmeren ze nou aan de weg? 10 jaar dus. Vanaf eigenlijk vorige week officieel. Daar hebben we naar de Kamer van Koophandels in gegaan. Dat hebben we door de wethouder die nou op dit moment in Pelemaas, de wethouders die dus heeft mij toen gemotiveerd om dit gewoon te doen. En dat was wel heel bijzonder eigenlijk. Want ik ben nu geen ondernemer. Ik ben een zorgmens, ik ben verpleegkundige van origine. Ja. En ik heb er dus over nagedacht en die hebben me eigenlijk ondersteund om dit te kunnen gaan doen. Een aantal dingen gezorgd dat dat klopt, want dat kunnen ze niet zomaar doen. En ja, al 10 jaar zijn we weer en ik ben er eigenlijk blij met dat we het gedaan hebben. Want ik zeg, ik ben eigenlijk verpleger. Ik ben ze uit. Ja, wel verpleegkundige zat. Verpleegkundige. Vroeger was dat de zwakzinnigen, dat zijn mensen met een verstandelijke beperking. Ja. Met mogelijkheden zeg ik altijd, want dat zien we. Hè. Als we kennen met iedereen kunnen we iets doen. Hey, en waarom is het besloten om uiteindelijk uit het reguliere traject te stappen en iets voor zichzelf te gaan doen en veranderen daardoor? Ja, nou ik werk nog een aantal oren voor Dalzig en ik draag je ook weer aan hart toe. Ik heb altijd heel veel ruimte gekregen om zelf te mogen creëren. Het klussenteam met jongeren, het bosproject heb ik daar opgezet. Crisisjeugd hebben we ook de dagbesteding voor opgezet, hebben we met meerdere maanden gedaan. Maar het bosproject, dat was eigenlijk het laatste project wat ook mijn Henk een idee was van dit kind anders. We kennen buiten die organisatie, sommigen hebben altijd deuren, ruimtes huren, kunnen we gebruik maken van leegstandige verenigingsgebouwen. En als we dan nou met zo'n vereniging in gesprek gaan en we zeggen van als wij hier overdag zitten en we doen het onderhalf van het terrein, dat was toen de visviever in Panningen, in Elde, dan hebben we geen huur. En we nemen er jongens met heen en we kunnen daar lekker, we hebben daar ons terrein. En dat project bestaat gelukkig nog steeds. Dat is heel mooi. Bij de visviever, die doen het totaal onder van Dalzig. Maar dat heb ik ooit opgezet. Want die Dalzig zit hier toch vlakbij ook met dat ook deelnemers met van dat Dalzig. met dat Je zit er zelfs einde met een t-shirt van Dalzig. En we werken heel veel samen en we hebben een hele fijne samenwerkingsovereenkomst. Ik werk nog een aantal oren nog voor Dalzig, dus dat laat ik niet los. Ja. Dat is toch eigenlijk mijn borg 37 jaar werk al. Hè? En daar heb ik altijd alle ruimte gekregen om te kunnen ontwikkelen. En uiteindelijk heb ik wel zoiets van, oei, wie nou? En toen kreeg ik deze kans en ben ik het eigenlijk van doen. Ik heb Dalzig nooit losgelaten. Ik werk nog 6 uur, 6,5. En 2 keer in de week kom ik dan in de ochtend, doe ik door individuele begeleiding. En ik ben huur. Het beste van twee werelden. Ja. Kijk. En dat, op een of andere manier lukt me dat om dat steeds te kunnen creëren. Hey, en wat kan ze nog meer laten zien? Nou, ik kan even vragen, want dat is het gezellige huisje, dat is de houthakkershut. Dat hebben we met de deelnemers en de vrijwilligers zelf allemaal gemaakt. Dan allemaal ook afval, ook met onder het motto van... Circulair? Ja, wat hebben we eigenlijk nodig? Wat hebben onze deelnemers nodig? Hebben die luxe nodig? Of hebben die geborgenheid, gezelligheid, gezien worden nodig? En dat vingen we hier allemaal terug in dat huisje. En dat is eigenlijk super idyllisch. Wat ze zeggen, het is net Tirol. Ja. Maar het is het niet. Zuid-Tirol. Zuid-Tirol, oké. Ik kan heel even kijken, want niet alle jongens willen gefilmd. Ik heb het net snel even gevraagd, want je overvelt me natuurlijk. Ja, ja zo werken we. Dus ik kan heel even, want ik wil er wel zorgvuldig met omgaan. Als ik respecteer die jongens. Uiteraard. Ja? En dat respecteren we ook. Ja. Ja, dat is de koelkast nog van de vorige week, van het feest. Ah, kijk. Die is bijna leeg, dus daar kan ik niet meer blij maken. Nou ja, bijna. Bijna geen helemaal. En dan doe ik jullie even voor. Ja? Hier ook. Ja, kijk. Hallo. Jongens. Wij hebben ook meer, want ze willen heel even in het huis geknipt, maar wij hebben ook meer op film. Maak je even... Vorm van de boom. Dat is goed. Ja. Ja, tik wel. En ik wil ook echt niet hoe het roet sturen, hè. Echt niet. Maar ik wil... Wat is? Je mag je gewoon... De spanning stijgt. Ook dood. Binnen, huur ik. Ja. Kom even dan. Wat ze lopen heen naar binnen. Te veel moet hun evenwicht brengen. Ja, hè, als ik dat zo doe, dat die jongens even
Ja. Het werd Marcel veel Ja. beter. Die jongens die er nou zien, die willen wel gefilmd worden. Oh my god, dus Je we mag mogen, dus- we mogen in Je de... mag in het huisje. Ik zal hier nog even- Ja, als we nog 30 seconden wachten, kunnen we het tot aflevering 2 houden. Ja. Kijk, hij is nog veel meer halt. En een feestje wat ze gevierd hebben. Ja, nou dan gaan we... Van allerlei trofeeën die we, en cadeaus die we gekregen hebben in het 10-jarig bestaan. Die, ja, ik zou zeggen, laat maar. Hallo! Hallo!